Voor de onvier van het zon is mijn zinkeersen van vervier uur het wetter en daarna via Piepen naar de Werpsterhoeken. Dat scheelt een heel soort vrachtauto's, maar betekent wel dat er de hele dag vrachtskippen vol zon terug het Van Haringsmarkkanaal varen. En dus moeten de bregen volle vaker iepen. En dat kan wel even doorje. We rekenen ongeveer 6 minuten voor één iepening van een schip. Dus als er meerdere skippen binnen, dan zal het gauw 10 minuten wezen. Maar dat hangt er afhankelijk van het aantal skippen die te voorlezen. Om de oerlest van verkeer hoe de dikte behind is bepaald dat de bregen in de spits net iepen maaien. Dat is maas tussen zo'n en 9 uur en middags tussen 4 en 6. En als je dan krek naar 6 en jou het willen, dan door het dat wel even. In principe mogen alle boten er dan door, want die hebben vanaf 4 uur liggen wachten. Maar we merken wel dat die spits zich wat aan het verlengen is. En dat het soms om 6 uur, 6:15 nog heel erg druk is. En ik heb ook aangegeven dat ik in de stuurgroep die we hebben met de provincie en Rijkswaterstaat rondom die vrijbaanprojecten ook nog eens wil praten over die openingstijden. Want misschien moeten we die spitsenopening of de sluiting van de bruggen dan in ieder geval iets gaan verlengen tot bijvoorbeeld 6:15 of 6:30. Hoe 2 weken is het oerlist tussen de provincie, Rijkswaterstaat en de gemeente. Maar of er echt wat verhoor zal, is de vraag. We hebben er verder geen directe belangen bij dat die spitsbouw verrommen moet worden of niet. Wij vinden dit op zich wel een redelijk besluit. Betekent dus wel dat die scheepvaart daar hun werk stilleidt gedurende die 2 uren. En dan is dat wel langer nog, dacht ik. Wat de uitkomst van het oerlist is, de einde is in zicht, want in januari is de genoeg zon onvierd.